Welkom bij WijnTV. Vandaag in de uitzending Michiel Otten met Vigne de Nicole. Paul Mas, misschien wel de knapste alleskunner van de hele Zuid-Franse kust. Het bedrijf, ik denk een 10, 20 jaar geleden, klein, beschaafd, weinig flessen en tegenwoordig is ongeveer de halve Zuidkust van meneer Jean-Claude Mas en zijn broer. Bedrijf inmiddels tot bijna 10 miljoen flessen verhoogd. En de wijn deze keer is een Paul Mas met Cabernet Sauvignon en Syrah. Een ongewone combinatie, aangezien je vaak Cabernet Sauvignon in combinatie met Merlot geblend ziet. Zoals bijvoorbeeld in Bordeaux en ook in vele andere landen. Maar dat is de klassieke combinatie. En hier een Cabernet Sauvignon met Syrah. Cabernet, zwart fruit, cassestonen, donker. Syrah, kruidig, peperig en vaak allebei een beetje zwoel als het in Zuid-Frankrijk groeit. Deze wijngaarden liggen zo'n beetje 300 kilometer zuidelijker dan dat ze in Bordeaux liggen. En qua klimaat betekent dat ook net een paar graden meer, waardoor het fruit iets rijper is dan in een gemiddelde Bordeaux. En rijper niet in de zin, maar dat hij sappiger wordt. En iets meer naar een moderne stijl van wijn. Lees Zuid-Afrika, Argentinië, omdat het ook wat warmer is. Een hoge dichtheid van de stokken, zodat de stokken een klein beetje stress moeten krijgen van hetgeen wat ze nodig hebben om mooi fruit te geven. Prachtige paars vol donkerrode kleur, ondoorzichtig. Eigenlijk veroorzaakt natuurlijk door de Cabernet Sauvignon, die al van zichzelf ondoorzichtig is. En zeker ook vanwege de Syrah. Twee keer veel kleur maakt een hele mooie donkerrode wijn. In de geur, kruiden, specerijen, zwart fruit, bramen. Doet bijna denken aan een herfstbos. En in de smaak, zacht, zwoel. Geconcentreerd sappig fruit met wederom wat kruidigheid van specerijen. De blend is opgebouwd uit 55% Cabernet Sauvignon en 45% Syrah. En deze wijn wordt 8 maanden op hout gerijpt. Niet te lang, want anders zou het ten koste gaan van de fruitigheid van de wijn. Maar wel om te laten zien dat hij wat meer body gaat krijgen. Dit is hartstikke lekker wanneer je nu in de wildtijd iets kan eten van een herfstachtig maal. En denk daarbij aan bijvoorbeeld wild zwijn, hert of een ander mooi wild gerecht. Proost.